Dit zijn twee tekeningen van Natasha Kensmil, Amsterdamse kunstenaar, geboren in Suriname. Laat 16e-eeuwse personen zien in een gelaagde voorstelling die betekenis verleent aan die oudere portretten. Het zijn portretten van machthebbers, voornaamste figuren, een vrouw en een man, die zijn gebaseerd op 16e-eeuwse voorbeelden en dat zijn mensen uit de hogere kringen. Er gebeurt van alles om die figuren heen en zelfs door de figuren heen. Dus het zijn eigenlijk meerlagige tekeningen, zou je kunnen zeggen. Macht is een onderwerp dat heel centraal staat in het werk van Natasha Kensmil. En je ziet hier dat ze daar iets mee doet, namelijk door die andere lagen daar overheen te zetten. Je ziet hier bijvoorbeeld vleermuizen en uilen vliegen. Die zijn afgeleid van een ets van Francisco Goya. Die etsen hebben iets van horror in zich. En in het portret van die man zie je die dieren niet die uit Goya komen, maar daar zie je juist bladerornamenten zoals je die in de laat 15e-eeuwse kunst heel veel ziet. Maar er ligt hier ook een afgehouwen hoofd linksonder. Dus dat laat eigenlijk heel weinig twijfelen aan wat er met macht kan gebeuren en hoe die kan ontsporen. De tekeningen zijn aangekocht tijdens de kunstbeurs in Rotterdam begin van dit jaar. We richten ons met ons aanwinstenbeleid op hedendaagse tekenkunst. Wij hebben hier in de collectie van de bibliotheek heel veel bijvoorbeeld reisverslagen uit de 16e eeuw. En juist daarin kun je deze tekeningen heel goed plaatsen.